dan zo dikwijls ook dat jargon daar wat afkrabde, dan bleek Europa eigenlijk toch wel vaak veel fascinerender en spannender in elkaar te zitten dan het op het eerste gezicht leek. En ik dacht van, goed, dan wil ik daar zelf wel wat meer over weten. En op die manier ben ik in de job gerold waar ik nu mee bezig ben. Misschien ben je juist daarom vrijzinnig. Ja, wel, misschien ben ik daarom dan vrijzinnig humanist. Veel vroeger ben ik misdienaar geweest. En ik ging naar de kerk en ik geloofde. Zoals ik in Sinterklaas geloofde, geloofde ik ook in Jezus die over water liep en vrijzinnig en zo. En leven na de dood en zo. Ik was daar echt wel van overtuigd. Maar ik ben geleidelijk aan onderweg ergens dat geloof kwijtgeraakt. Maar tegelijk beginnen we wel meer en meer te beseffen in Europa dat wij elkaar raken. Dat als één land voor zichzelf iets beslist, dat je eigenlijk ook andere landen mee aan het beïnvloeden bent. En heel geleidelijk aan zie je wel dat Europa ook op die andere terreinen buiten die markt meer en meer begint samen te werken. Maar nu denk ik van, goh, mijn grens zou ook wel altijd opschuiven. Zo van, ik zou denk ik wel altijd nog iets vinden dat het de moeite waard maakt.